Ja, we willen graag dat mensen op een leuke manier met het Frysk in contact komen op social media. Het broeken. Dat ze merken dat ze broeken kennen. En net alleen nog goed, maar ik gewoon de rest van het hier. We zitten nu al 4 maanden op Twitter. En we zijn al 4 maanden bezig en we zitten nu op 9400 volgers. Plaatjes die hebben we van Google, hebben we teksten gezet, dat is flauwe humor. En die jeugd die vinden het wel mooi. Dus ja, dat we retweet en dat we volgen. Dat zou het zijn. Maar ja, ik had er wel moeite mee, best al. En ik had nog nooit echt Fries les van op zo'n school. Dus ik zie het eigenlijk gewoon hoe ik het in het echt zie. Dan spel ik het echt zeg maar. Wie kreeg ook nog reacties van dat is fout en dat soort dingen, maar daar loeken we niks van horen. Ik vertrouw me net botgenomen met Fries, met de Friese taal in schrift, waardoor ik toch al over het algemeen in het Nederlands twitter. Daar zit toch wel wat schijne angst dat een oorzaak van hey, dat doet helemaal niet goed of dat maar zo of zo doen. Ik is het zo als leraar, heb je toch wel wat een voorbeeldfunctie. En van daaruit zeg je toch van nou, dan ga je altijd wel wat in je achterholen van ik moet het zo goed mogelijk doen.